Het wie het oor waren juster, meer zinnen, minder buien. En dus konden nog best een aantal buien komen. En die buien binnenweek nog net van nou. Wat joen nog een aantal buien, misschien wel mijn kans op tonger. Daartussen droeg ik brede opklaringen. En dan vannacht hielden daar bewolkt. En later vannacht ruimt het stevig. De temperaturen samen bij de halve graden hinnen. En de wind zie ik het even wat meer het zuiden en het zuidesten op. Zo matig en vrij krachtig. Misschien uit een toch krachtig in het kust- en watergebied wezen. Ja, en dan zetten we op naar morgen. Dat wordt een dag maar eerst rein, daarna de buien. Buien met kans op tongen, met kans op windsticht, misschien wel hagel. Maar toch ik weer uit en terug, die zinnen erbij. En de temperaturen morgen. Ik denk dat wij morgen uitkomen om het bij de 16, misschien op plak nog wel 17 graden. Nou, de wind uit zuidelijke richting naar het zuidwest. En die zal matig en krachtig wezen. De krachtige wind natuurlijk in het kustgebied. En dan vooruitje. Staar gewoon wordt het al wat beter. Ja, tongetje. En dan maar een bui, buiken. Nou, er kunnen nog een paar pittige buien bij zitten. Maar dat geldt vooral voor het kust- en watergebied. Via de zinnen een temperatuur om het bij de 16 graden heen. Op vrijdag, ik sta 15, 16 graden. En op vrijdag nog altijd een kans op een buiken. En sneeuwen, meestal tijd toch wel droog. Of hier een dal droog. Maar het geldt vooral deze dagen. De droge perioden gaan 4 bij de oorhond. En ik denk sneeuwen daar zelfs droog waar. En een temperatuur om het bij de 15 of 16 graden heen. Snij ik nog zo'n dag en we met de morgen maar weer even in het waarsje.